Welkom Henry, in het Oostenrijkse Westendorf. Je bent er niet voor vakantie, hè? We zijn hier een klein beetje voor vakantie en een klein beetje voor, om te werken, zeg maar. Ja. Wat versta je onder werken dan? Nou, een beetje gein maken met elkaar, een beetje opnames maken voor TV Oranje. Af en toe een liedje zingen, toppers van Oranje. Dus we zijn hier een week en ik moet eerlijk zeggen, super gezellig. En wat doe je in Oostenrijk? Je gaat uit bed en dan een kopje koffie? Nou, we gaan uit bed en dan gaan we eerst naar beneden toe, rustig een ontbijtje nemen, even bijkomen van die avond daarvoor. Dan nemen we de planning door van waar we de showflitsen van op gaan nemen. En in dit geval neem jij nu de showflits met mij op. Is ook leuk natuurlijk, omdat ik natuurlijk mijn nieuwe single heb. Die hier ook gepromoot moet worden. De hele tent zingt la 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 la. Ik moet eerlijk zeggen, we hebben hem hier in Oostenrijk voor het eerst gedaan. En het leek dat iedereen die plaat al kende. En nou is natuurlijk de tekst ook niet zo heel moeilijk. La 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 la. Dus je hebt hem dan gauw te pakken natuurlijk. We gaan hem met 3 weken opnemen, een clip van maken. Hij komt ook met 3 weken uit, de single. Hij is nu naar de pers toe. Dan gaat er een persbericht uit en dan gaan we hem pluggen, zoals dat heet in vakjargon. En dan proberen we daar weer een bescheiden hitje mee te scoren. Het zit in de lijn van 4 vrienden. Een vriend is pas een vriend. Weet je wel, dat soort muziek. Wat overigens ook weer is geschreven door Paul Schabbing en Bert Eefting. Ja, en opgenomen met Martin Sterk, en daar heb je ook een band mee. Martin Sterk is mijn vriend, die blijft mijn vriend. En ik moet eerlijk zeggen, die weet welke lijn als ik leuk vind. En ja, Martin heeft een plekje in mijn hart verdiend. En daarom blijf ik altijd bij Martin. Ja. Heb je al een idee waar de clip opgenomen wordt? Nee, dat laat ik helemaal over aan de clipregisseur. En in dit geval is dat William ten Katen van TV Oranje Clips. Die bedenkt dat, die schrijft de regie. En ik kijk daar dan overheen om te kijken van nou... Is dat ook iets wat ik graag wil? En als dat matcht, nou dat matcht wel, want we hebben geloof ik een clip of 15, 20 al opgenomen. Dan gaan we hem opnemen.